Zo, het is dinsdag. We zijn geïnstalleerd. Alleen nog even het spandoek ophangen. Moel die gaat zo de boom klimmen, denk ik. Nee. Jammer, het zit al een popcorn. Hoger, hoger. Ai weet het, boswandeling. Hij nog al boswandeling. Poel is verdwenen. Doe mij nog maar een boswandeling. Ik ben wel lekker hoor, de boswandeling. Boswandeling. Nou, ik ben benieuwd wanneer de eerste vrachtwagen komt. Ja, Boswandeling. ik heb er pas even bij gekomen. Ja.